maja usu krokabla gen ponuma miti hanka sama futrokama isa manafu brigiti ni kwa na hamilidai na kokotiban fonu na fabadu manga nefu basi saisina na kedwa manke duampo otrochi maja usu usisi community Ajamita jo goro enwai dajo nanae midajo goro enwai dajo nanae anana kemenitie dondru buzu community a community gronta pu pipri ankara buzu community enu babe kuma ukribia sonu matabi baforo mindi babe community wani krobi dare adem bifo tata basi balai bashaye nganga bashapia tienu ba de ukumbalua matade anontonu anofran abetiti dajona nai ajami dajo goro yenwa dajona nai ajami dajo goro yenwa dajona nai kale natina baby bado ankara community we troki manja usukuro biko gabaje mponu manafu bigitrika nabre dade nasi kai community ado provodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajona nai ajami dajo goro yenwa dajona nai ukopizonu kopija goro mindi fabe community dajona zafona bro tando dade ovanuva mainu ampe lali dajona ajami dajona nai tu dajo go yenwa Asimang, may warung Odi, vanuit het studio voor SRS, tapasa trabakan na disi, insa ng aling ekong, tatong taki asigi efadong tapakondre, likfau sabi sa nanawan sigi kondre, en aling disi samisi efadong tide, na erta, na sigi ufiri. May barong tuyo internet luisteraars, alading Archimang se Archivia Radio Familie, dat na woensdag, ala woensdag bakan na van 12 tot 1 Nederlandse tijd. En uiteraard alle dienst masang ontvang SRS ja zo in zijn nang nga omsteken. Today we behandelen onderwerp, heel belangrijk onderwerp, maar alvorens u migotak sawo behandel met bar odi mi gast Masra Maknak nga Masra Spali ook tudoro. Masra Spali, welkom. Masra Maknak, welkom in our studio met bar odi. Misre fegi wan bigi odi baka me bar alasma wan bigi odi ja abrawatra mis pedende chinanga bigi ouruang yongwang self den siki wang we barwa odi en jiden a hope to taki gado no forget den en dat den sa de gusonto wan dei baka
Professor Aspali, welkom. Als je man even af en toe door de uitzending heen, hoe je rond Team Barbari, dan dat ik omdat hij want toe recommande ja zo bezig, fix van staan ja zo in haar studio. En dan wat Bodo ik gebruik, dus af en toe hier wat geluid van Bodo. Maar dat is onvermijdelijk dat een mampura gebruikt in de uitzending dat hij. Oké, zo we behandeld idee. We behandelen Fodu. We konden geen aan vorige week. We talk about Fodu today. Maar voor zo'n talk about Fodu. Vorige week ben over award neger en het blijkt dat in bepaalde kringen, bepaalde archiman voor UNO, nog de eens naar afasi van een talk about onderwerp dat hij, maar dan daarom idee een tak van winti edenki abra award to negre, we talk about neger wetaki en Masra Ramon fos ungo over tapa onderwerp voor Afodu. Uno kan gian fa award to ningre ekong ina kulturu fusanang sa betekent. Volgens mij gotap award make me den taki te begin dem kaba dus we kondig aan verleden week taki wang bijima fukumanti bo konja commitment na studio maar aboskopu committee de taki abijima update. Dus ik denk trouwtje eikong, ja? Ja. Dus de takwa sani dan anopsa dan wet zo in a cultuur dat je taken baka dat lukuna arede is anopsa. Anders daarna, you know, abno excuse meki, you know, behoorlijk. Mek mi tak dis van tevoren taki baka dis dan ook komoro tap apisan dati fu an nengere non nengere neger en zo. Want nu een herhaling die maar ik denk baka, we zijn hier niet taalkundig bezig, maar we lukken speciaal afasi van ubijis magiwing en awarde sa abi religieus geestelijk kona unu. Dan even sani wango veranderd taalkundig of niet, dat aan unu pisi, maar ik me tak diswing heel trots en mi loben te was wa uma ik fa uma ben bel verleden dat taki me sang in een blaka uma dan wanji alvast dis mee taki awan blaka uma da unosap suma yu ete want you abi understand brada fu da unaf teken seref israna adensra na tuma oken India de Kashmir den pres dati den blaka moro in ekis nengere san blaka solek den understand dati ja any Indonesia blaka yampanesi blaka tintro moro dan mi was absurd blaka umayu want ik kan de wan blaka Kashmir umay kan de wan blaka Papua umay kan de wan blaka Indonesisch uma en so ja tra blaka volkelijk al Arabieri to boom blaka wande die de bestaan toe en daarom mi grammangale specia beta kitaki miawan jaja blaka nengruma en totak nengre woord nengre u beleg uitva ontstaan dat je te wang bepaalde heer ben bel toen berika mi of de massa besa dat je wang maar aben je aan totak luku dat want taka wordt vanuit Afrika en geen wonder mek a winti etaki nengere kondre nengere omdat alleen China nengere nog moto Indonesië niet Japan niet ook niet uit Europa maar uit Afrika Afrika wordt aangeduid met nengere kondre heel weinig hier obja misa obja sategi ta koitaki netala taki mifu Afri of Afrikiti of Afrikaansa daarmee duidt de Afrika aan maar wordt die hier altijd miningere kondre kumanti miningere kondre ampuku miningere kondre dat na atal sa winti se juist maar een neger dat is in Nederlands vertaald hè en sang een keer densma sowieso en daarom ga ik hier meer niet over discussiëren met danga winti bezig nogmaals niet taalkunde a pijn de ete en dat met taki a kolonialisme a slavernij de wortel van de ete in de bepaalde sma if verneder me door voor brokomining familie met ja boom voor porning onterecht maar me gaan niet eraan kapot te tak ramon me op mi fesi mi soort speaker me lukuna ini een rein geweten vrees geen aanklacht en zo meneer ik apis nengere die de neger de broko aanneem voor jullie op eigen waarde moro dat ben de tactiek
Dat onbegrijp. Broking potent dat wel laag staan, potent dat een dode iets dan lager dan de hond. En wan fascinomo you kan kring, you no kan lip want is identiteit voor you na baka chibren baka wansani, voor sor wan trafesion so na trasma anu yo pot na FSM. Me basi te you do dati, te mat anu wero saking. Dus na jumji aningere waarde baka. Jumji aneger e jou waarde baka. En mina wan trots ningere boy. Omdat die mi ne vrede fu face ibrisanta klukuna boy dis embigis ma de bemeki tron dati. Maar gade op generatie dat we komoro hei baka. Dus eigenlijk mi maar conclusie die gewoon taki if winti eka etak ningere dat a woord toe na woord. Dan a jungo fight fu poten. En mi no wans ma konanga westerse invloed of negeranga ne sandat na mi tapu. En mi no def ja voor verdedig wan pisi of voor gomi nanga bepaalde sani mina winti sani. Hora cultuur instaan. Ja, alleen award basi in Kumanti hè. Waar mevrouw ben bel me verduidelijken en je inschrift dat die ben leggen uit meneer Maknak. Mi je let it toe. Te tak basi in Kumanti. Betekent niet dat ki amine basi amina nomo misa basi. Ze voelen zich dan vernederd daardoor. Toch de kiden en tapu. Egi basi wan tak in Kromanti no in nengere tongo no in wantra tongo in Kromanti basi wantaki de wijste amoro lepiwang awantak de oudste basi wantaki de leidinggevende en alle den drie samkari in de spirituele werkzaamheden, dus tijdens stedanga jejetori. Dan inotak over wan priester, inotak over wan mulfi, inotak over wan basi. Dat na wordt voor Kumanti do sabi. En dan kom verbaster Rosani, omdat we enkele of wan tusman of entaki, ajesleki je pre-basi jemi. En we moeten die ego aan een kant zetten. Winti, te danga sakafasidai opoi. En mensen zijn snel verpoperd en denken heel snel Europees. Met aan bij 25 jaar dat je nooit meer denkt zo. Wel den boem san wetiki, want voor boem vormen voor dat pd, dat omjitu. Maar me ko deus ref. Ja, dus ik bananga pis. Dus mensen, en ik denk dat die reacties bij me voor de archiman voor uit Holland. Ik kan stellen me voor dat je wakara pastrati, wakara bargi dingen. Ja, we begrijpen het maar. Dat je atibro, maar geen aanstoot nemen en de betekenis voor een woord negre vanuit de overtuiging dat if a winti ekaring dan a moes de wan sansa a betekenis in dat jong sap taki verzoeken taki zei dat winti ekaring en dan ga je het vinden. En laat me de mensen ook zeggen, we zijn niet zwart. Luku jezelf boom, ik kan doen rufai wani, je bent niet zwart, luku yoshi, alla trakloruna in je fene in you. Ade, je zei broeder zelf bo blaka. En tenei tongo bo blaka, maar uno blaka. Dus in een strafzaak. Ook toen wist mi bo blaka. Ja, mi bo blaka. Maar zijn donkere mensen. En nagada pot mi zo. Maar een strafzaak ben naar Zuid-Afrika van meneer Disbening. Die ben kering op den duur. Tijdens die Mandela ben Sroto. Die ben een tra-leider. Steve Beku. Beku, ja. Dat die man ben die niet een rechtszaal. Dan wafding officier van justitie, dus maar look a film dat is Steve Beku. Dan op een bepaald moment dan maar one beledig Steve Beku. Taki a blaka en zo. Dan ategi Steve Beku taki you know musu moeilijk te weten dat je blaka. Want you i brain moralik say blaka. Want de tente dit toch, je zegt nou als maar eigenlijk nog blakka waardoor abon gezakt als aan dat Steve Beku tegen toen bakkerak dan je schreef no mu spang te weten dat i weti want je bent meer ros dan dat weet maar daarmee betekent je zwan krakung i ros lek wan krakung ten beledigen natuurlijk pa heel rest zal de wet maar schreef bij lafing maar Wolip apis disi, ik ben niet uit op confrontaties, stree hoe de informatief bezig. Ja, oké mensen. Dus de archiman voor radio familie, de archiato die si dan meer op dat kon verstaan, tak as ano fu complex walo moeilijk sani, as aan direct vast aan de. Oké, meneer Ramon, dat we go over tapa onderwerp voor voldoen. Misap tak nawang een belangrijk onderdeel in een winti-religie. Wat betekent het woord fodu? Hoe beginnen we dat doen? Fodu betekent sowieso
eigenlijk hoofdgod. Dus temtak hoofdgod onder de winti, daarna mana de winti. En dat geeft men al als papa winti, wat betekent vader der goden. Oké. En wat is een fodu? En niet te verwarren met fodu van Haiti. Ja. Dat nou een systeem sa de ma op Europa met poppen en nalden en dat soort dingen. Maar totak fodu, daarna one ding type winti sa ekong vallen voor in a heersysteem voor ons elkaar winti. Dus een fodu nou een type winti. Juist. En meestal een pa winti. En meestal pa winti na fodu. Ja. En dat na mana edema of den winti. Ja. Oké. Dan om een fodu zo te hebben masaraman. 24 soorten. 24 soorten. Ja. En even no nyan kasina af gona se disi. Dem teden biji baso porika dora meyerep chimboy fa de maitaki. Efu do porika door je tron du man of du vrouw, dan inos leri sabi roko wa ampuku na nga fodu winti ikan tapu. Oké. Oké. Sana amoro voor kankare. Amoro moeilijk fodu voor roko. Arkino, benji verleden want torik bananga voor Griekse mythologie. Daar koning ben gotak sot gado. Koning Midas. En Midas daar hare yesikolanga. Maar fodu taki, voor de 24 zotak, wala fodu ma wala no wang. Ibri wan de aptrapeni tramaniri trafasi. En ibri wan kan de moro ververi. Maar wan toef den type die echt in een prianga den padati. Na anekese. Nekese sanati? Anekese on type fodu. Ja. Want type fodu winti. Ja. Amandati adende forum die zit ikansha ane bigi. Maar meestal la wetilex sneeuw. En vind je sabi, je sakatikeleki wan piskato na grong. Kan je tak katoen sneki toe. Dan je wan teken na grong. Akan grijs toe, mooi wet. Dus wacht even meneer Raman, kom je voor stijboom. Te weten gebouwd nekje se voor de gebouwd wan sneki? Ja. Asisa e wakanenta. En dan krala sneki? Aye san denenta puna nekje se. Maar zo sneki ding? Dat me leg je uit toch wel wet is sneki kanshi. Maar van ding dat me bedoelt, sana ding van sneki dat. As sneki dat no abitra ning, de kyo saptaka wan nekje ze dagwe dape. Oké, nou wan dagwe die deka des wan type tapplate, die deka ko wan tapijtslang, maar dat na asade kari nekje ze. Afgelijk namen anefa type voor de sandening. Ja, leg je maar beschrijven welke fase eruit. Akan de wit. Ja. Helemaal gaaf wit en nou de aantrekkelijk wit die kan de jou aantrekken. Ja. Dat den tak ana penny maar lai penny moro den trouwen alleen je eigen machine. Maar eigenschap voor een tapijtslang dat aki, want dat was ik dat ik veranderd van kleur toch, dat van aweti. Maar daarom dan dat meer leg uit toch. Een man is na apart, akan de grijs toe. Maar awan trafasi toe dat ik bepaalde af de zowel wit zowel grijs. Abi wiri ne skin, mufini wiri die des more donsachtig. Anekese. Ja. En dan makkelijk zijn visje. En tegen je als je direct dat is abnormaal iets. Iets waarmee je niet moet spotten. En ane do noti at dong. Dat zolang je takwan sani. Zolang je doe handeling. Of je vloek of je zo. Dan uit een skin pene penny. Den penny der, maar je kan het niet met je ogen zien. Wanneer kom je zo'n nekese sneaky tegen? Het staat next de taki, het is afgesproken taki, zo waar je of nee, maar ik bedoel, het is sprake dat ik kan niet aan zo'n nekese. Elk moment per ongeluk, liefst per ongeluk. En ik kan gewoon niet grong imitanging. Ik kan niet in tapie praten. Okay. Het hangt van omstandigheden. Ja, okay. Maar wanneer komt die? Wanneer komt die in beeld? In beeld? Nou, dat zeg ik. Ik kan trappen per ongeluk. En if Smauro kan gaan toe. Nee, ik bedoel dit meneer Ramon. Komt dat een probleem de iemand familie of wat dan? Dan onderzoek. Wat jou gaat dat nee. Nou, aan voordoen. Want dat draait eens maar voor u. In masje soort voordoening. Dan aan de hand voor if je shiboom. Want if our winti die shima a middelmatig anoshisane voor de etap alasani. Dan aan de hand if asma shiboom dan zak nou een nekese doator disi. Maar op bepaalde sanite asma is siki voor de winti siki. Pe kan shitak hey afaswas maar is zo bijna zo isabi ste den siki kinsa isatak bijna imbecile den soort sandato. En mek zo type asma taleki. Nou, een sneki, ik doe het een sneki. Meestal nekese
pot de symptomen dat kafesi. Peye shita asma disi na libis mama jersey sneki furu in een handel. Maar make me pot discount ak anneke se abi penny moro ala trawang mayunesheng. Ja. Dan te you gwe I do handling het say boom of ogri want fodu takwan sani I do boom of you I do ogri of you too. Dat na eng tranga taki. Dan te you gwe da Isaka gwe na santi. En dan was masa no ishe no ineshe moro pago. A gwe na santi. Na tago drape da lekwang verfijn computer ma go fin ala say taki. Ten you ati ibe meaning if no be meaning. Maar voor du want taki tu. Adak ala say you taki meaning if no mean te taki you doing. Dan nangadat amauro kangay. Da aneke so bijing paki an mas say de ane adjerselijk ama moeilijk ama neyere beji. Omdat amang ineshi yesi, bijna ineshi ai, mofop king, des den taki aneyere, aneshi, anesan, maar alasan sang een war na den penny, ze zijn net als sonas, hè. Ne kwam zo raar na den chim penny sa yuneshi na ai. De man dat efanga alasan zei taki dat te agwe onrasanti da mogo bladering, amogo verfijning. Dat ona soiben du soibe wani so dati. Da mai biji rokangai. En dat is dan niet makkelijk. Maar boeit an neke selek moeilijk stand alles maar saba neke se maya moro moeilijk pabaka. Maar voor zo'n gewoon van la moeilijk atra moeilijk pa meneer Raman. Ja. En ik zeg sana a krachtiging te abung deni. Wanneer ik taki ik neem aan dat te aurak. Ja, na probleem. Na probleem. Maar te abung de sang dan amandelek da alatra fodu no wa winti na grond tapu no ap nyan dringi na welfare leki pa winti. Ik kan du say wani ik awa sot watre wani fdentra winti a nyan dringi fu yulek libisma dena fodu winti. Na mandat abe maar asma des reka emu sapfa u pota wirgi dat kom na buiten van au potenkom. You nyan dringi de officieel na you pa winti. Mi sot obia you abi na wan fodi abdi abak pa winti. Oké, het is interessant. Kotaki per ongeluk Mikiras neki disi anekese. Ja. Zij sangami. Disano per ongeluk yo met geluk. Per ongeluk yo met nog groter geluk. Te ikering dan heb je een probleem. Sowieso, je ko in een baan, je pot je familie in een baan en voor Euraak. En dat betekent dat te in 3 te 7 afo ay go na ngayu ane lusu. Dus in geslacht. Oké, dan wil ik deze vraag stellen. Bent u in uw praktijk al tegengekomen zo'n nekese fodu om te behandelen? Die terugging naar eerdere generaties. Meer dan telbaar. Meneer Wolf is binnengekomen. Meneer Wolf, goedemiddag. Asajiwa indicatie, sans donja, te detak over meneer Maknak en over fodu inti kan de insataki, want eigen loflasting. Meneer Wolf, goedemiddag. Welkom. En hier vraagstelling. Makaya. Atoma mama mesa. Fie. Atoma tata mesa o. Mado. Avaya hangra mano sajiwe. Mado. Maiwe denu asaji. Mado. Iwe denu tusumakwe. Mado. Awaya tome nono lusukanya ni kanya tome. Fie. Mado. Ay. Au. Inwa tubo tata nanga tubo mama mesa. Ibali wa polifie fusagi. Fie. Manofu kalameto. Amena ba. Zo, dan vertaal je meer. Amusuji odiso ena wan kenner da sap sans donja. Dan ano kantak fodu torangami dan ano ji odiso. Dan ensa tegi walis meer den bis maar taki sabe tak we skriving. Kan je definitie boom. Tei etak over voor de winti en abe aksemi ef mi kondeng sandi steek ba misschien is abi. Wel, ano. Wel masra roy kom tegen ef itak voor de winti as don la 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 ja. La as don ja so. Dan Lieve actie meneer Ramon, ik heb een voorbeeld voor wang
een cliënt of een patiënt of iets van elkaar sang behandel na nekese fodu. Ja. Winti. Na so many en de zijn verschillen van persoon tot persoon, maar zijn de gevallen waarbij no mi apmuang efikata se amida wam buskondre boyo roko sama ngamino na teida kon dape baka ko roko. Tuangayang kasi. Ja, ama kolekant langer maar amandat ben sikik moto na buskondre dan abeng libe amaka dape mi bri dan wasan god da ini na di eng moto go na 2 wiki abenda god busi dan agod doina amaka dan mo foneti den stinkra sen da longa liba. Na da longa liba wasen stindak moto da firtak Zij meeting is begin. Dus is op de opgehakt. Ja. Maar dan stel je voor gehakt over die hele stien. Zo is stien kolik den ploeging. Dat je lombroedo. En in een situatie dat den jaren kon je mee. Dan smash je na tap zei de spiti tras mij long moto. Dan binnen CBD dat be oorheid bakan. Eerst ben ik dat natuurlijk. Want in een sapsana zijn toch de tak allergie en zo. En dat nog den vorm voor nekese tak kan doen. Maar misschien gevallen. En dat, maar sana aanleiding tak dat heb sa was am doen sana anikese de kiering per ongeluk senengi maar ook toe you can do aan sanda pedino club dino sabi want dat met tegen fanatiek heel gevoelig dus behalve dat je kan kieren per ongeluk of met opzet je kan doen dat ook sabi kan troben ja ik kan troben sana pres sopo of den sandati of make fire of pepre itroeta pagro of drang of lemchi dan of tik ano ala presje go de kap ourubera gron serapsani agro wintinoani dan je kiest den probleem dat die maar in elk geval zijn de gruwelijkste gevallen die ik zie. Maar hoe behandel je zo'n geval? En hoe behandel dat die? Moeilijk voertuig, ja. Ja? Ja, omdat het zijn lerie geheim, lerie die in pot consuadoro, maar die procedure die op past toe en in jan kasi echt voor contact. Oké, dat kon op je zo in een oorsprong voor Asan is dan. Ja. Meneer Ramon, if je 24 soorten voordoen, dan jullie doen man. Je kiest een opleiding, en dat je kiest een opleiding, want na winti ik kongia kennis. Va asan dat je hoort ko, is dat alla ding de sansa e horen na zo'n fodu, de rituelen, de biggie zijn biggie, de symbolische sansa zijn doe. Is alles bekend of wordt het op het moment van doen door die winti gebracht als kennis? Hoe gaat het? Hoe werkt dat? Je krijgt een leerling mee en je kiest een dosis aan leren en aan winti herkennen over de leren die bekrachtiging. Maar je absent die miti die je ziet ook alle de leren zijn pas dat je san ne pas ja. En dan spreekt men van sani mup safi shitak sani danga. Dan a winti odia inspiratie no. Dat son a jers nieuw sabe koma ben dekba. Maar dus hoe moet ik me dat voorstellen? Dus u tijdens uw opleiding, tijdens uw groei, geestelijke groei, want daar gaat het om, uw geestelijke groei. Dan je ziet voorbeeld, je ziet dat je top doemang het doen. Auroko dat je snapt of je wordt betrokken van zijn. Je ziet dat je top doemande bezig, maar het moet je ook gegeven zijn. Dus die gaven? Ja, nee, abe niet, maar als massa is je doasani, want dan alles sabi die na you vene uit. Zo'n sabata doro se je go teken, maar als ma moest voelen je aan bijvoorbeeld allergien, dan if je make one document, if je een ondertekening heeft geen waarde. En bij zo'n sanap kies een stempel bij voor akande gelden. Dus de man pleegt een ritueel waarbij de man tak amau adressie, dan de mij voelen anu. En dan adressie dat die idee machtig. Je kan theorie en dat geestelijke kracht wel werken. Maar door alleen te kijken, je kan doen dat volgens mij doen waarbij de falen. Omdat die kan konami dat je met ik wan prapi na zo wat er dan des wan siki, maar je weet niet wat achter mij staat om dat te doen. Een geestelijke hand nodig naar jou. En dan ano lukt dat ik kan gwebaka dat ik go doen dat kan lukt dat ik ramon edu lausan jong beri ramon sapsani. Ano roko na you. Oké, we borgen even aan pokoe. Mine pemoro, mine pemoro, chapere me pe finagua me ai.